Zitten we al in de uitvoering? Hey. Ja? Oké. Kim wel hier? Toch maar. Goeie, ik ben Douwe Talma van de K-route. En vandaag binnen wij bij Gerben de Jong, een maffeknul, met een handpop en alle kunstjes en talenten. Nou, laten we het even beginnen. Kom maar mee. Ik ben al eigenlijk bezig met theater vanaf ongeveer mijn zevende of zo. Ik herinner nog dat ik toen mijn moeder vertelde dat ik heel graag in een film wilde spelen en tegen rode draken wilde vechten en alles. Toen zei ze, nou dan moet je maar eens op theaterschool. En ben ik daar tot mijn 15e op gezeten. En daarna naar de MBO Artiest Drama opleiding gegaan. Slucht van theater dus, die Gerben. Verleden jaar won hij ook de landelijke finale van de kunstbende. Maar zijn solovoorstelling sleepte hij de eerste prijs in de categorie theater en performance binnen. Dit is Gerben's Kunstje, de act waarmee ik heb gewonnen met de kunstbende. En dit is tijdens de landelijke finale, dus dit is in Amsterdam opgenomen. Ja, het is een soort van cabaret, het is eigenlijk non-verbaal. Nou, en hier begint echt dat komische stukje, zeg maar. Wat mij aantrekt in theater is nou ja, sowieso hoe dan ook de aandacht, zeg maar. Omdat alle ogen dan op je zijn gevestigd. Dat is ontzettend leuk. En ja, wat er ook in de jaren is gegroeid, gewoon de waardering voor wat je doet. En ook de variatie in wat je doet. Ja, en het leukste vind ik ik schrijf zelf ook ontzettend veel, om dat aan mensen te laten zien. Want dat geeft natuurlijk ook weer een stuk bevestiging en daar weer, ja, de lach vind ik ook ontzettend, dat vind ik het leukste om op te spelen. Omdat dat natuurlijk een directe reactie is op wat je doet. Ik heb een vriendin van mij geholpen met de auditie in Amsterdam voor kleinkunst. Als bedankje, want we waren bij de ouders van haar vriend. En toen lag deze handpop daar. En ik zat er ontzettend mee te spelen, want ik heb altijd naar de Muppets gekeken en ik vind Jim Henson helemaal te gek. En toen heb ik deze gekregen als verrassing, want die ouders die deden er niks meer mee. Wist je wel eens maar aan de gang, maar die pop? Ja. Ja, poppen, dat komt toch op een later stadium. Maar dat zou ik er ook in willen brengen, omdat het toch ook wel fantastisch is. Hey, is dit Omroep Friesland? Is dat alle jaar in kleur? Nou, is dat heel mooi? Want ik raad de camera. Hey, is dat net zwier? Is dat net zwier, hé? Hey, cameraman, is dat net zwier? Of valt het daar? Hey. Grappig. Ik denk absoluut dat ik wat anders te bieden heb dan iedereen in theater. Wat is dat dan? Absoluut. Ja, een frisse blik. Ik ben sowieso nog wat in de ontwikkeling van het anders benaderen van theater. Om daar eens iets heel anders mee te doen. Ik ben ook iemand, heb ik gemerkt, naarmate ik bezig ben met mijn afstudeerproject, dat ik iets met de sfeer kan doen die je al neerzet bij binnenkomst. In de blauwe dozen van Kunstwerk repeteert Gerben druk voor zijn afstudeervoorstelling Storm voor de Stilte. Een stuk dat gaat over de confrontatie tussen een stel waar zijn relatie al jaren in een impasse zit. Troch een storm wordt het koppel rust goed met een neus op de feiten drukt. Nou, wat is het? Wat heb ik verkeerd gedaan? Pijn! Je hebt mij pijn gedaan! Kom op, zeg, zo hard sloeg ik niet. Godverdomme! Snap je dan ook helemaal niks? Denk jij dat een paar drankjes, een vechtpartij, wat nachtrust en noodzaak alles oplost? Je hebt me niet alleen fysiek pijn gedaan, maar mentaal nog het meest. Jij geeft mij de schuld van ons onsuccesvolle huwelijk. Al uw vierde-iers studenten die maken een eigen eindexamenvoorstelling. En dat moeten ze zelf organiseren en zelf inspelen. Gerben heeft er verkozen om het ikzelf te scrollen. Nou, dat hoeft op zich net, maar dat is zijn ambitie, zijn ambitieuze karakter. Dan hou ik voor mezelf heel veel overzicht en heb ik het zelf in de hand. En hier begon je weer. En uit een wanhopige. Ja. Nou, en uit een wanhopige, impulsieve poging van mijn kant, et cetera, et cetera. Dus hier, naar mij. Ja.
Nou, ze trolliëren en heb ik hem echt wel ontwikkeld naar wat er nou is. En dat er zo'n stik ik maar ziek in. Zelf scrollen en zelf acteren. Dus ja, bijzonder. Wat komt er nou hierna voor jou, nadat je studiejaar rond hast, zeg maar? Hierna komt een jaar niet studeren. Ik ga een jaar lang, ik doe bijvoorbeeld de auditie bij theater. Komende dinsdag is daar de tweede ronde van. Stel dat ik door die audities kom, dan is een optie voor volgend jaar. En nou ja, daarbij wil ik nog meer jazz zingen, cabaret dingen doen. Er zijn nog mensen waar ik graag nog mee wil samenwerken. Ik heb nu een connectie opgebouwd waar ik nog heel veel mee kan doen. Dus ja, komend jaar eigenlijk mentaal, artistiek en financieel aansterken om een hbo-opleiding aan te kunnen. Storm voor de Stilte speelt van 12 tot 14 mei in de Blauwe Dozen van Kunstwerk in Ljouwert. Kaartjes kun je bestellen via stormvoordestilte@hotmail.com.